dat je een van de meest energiekrijke platen die ooit gemaakt zijn. En jij toevallig ook een chickerella. Maar dat is echt toevallig. Dat was helemaal niet mijn bedoeling. Ik ben gewoon een beetje aan het zoeken in de muziek en denk, hey, dat is een mooie plaat. En dat is een chickerella.